zich daar verschanst. De rechter heeft vanmorgen tot ontruiming besloten. De mobiele eenheid ging even na 6 het pand binnen. Een hijskraan hees een container met ME'ers op het dak. Van daaruit is een tiental politiemensen naar binnen gegaan. Met de container worden de krakers afgevoerd. De meeste van hen hadden de sleutels al ingeleverd en zijn verhuisd. Maar enkele tientallen krakers weigeren te vertrekken. Sommigen staan op het dak en gooien stenen naar politie en voorbijgangers. Binnen zijn barricades opgeworpen. De krakers worden bijgestaan door een onbekend aantal sympathisanten uit andere steden. Het oude belastingkantoor werd in 1980 gekraakt. De rechter heeft bepaald dat de gemeente het mag slopen om een weg te verbreden. Vervolgens werd met een shovel het raam en een deur op de begane grond de krakers gooiden uit protest stenen naar voorbijgangers en staken het dak van het gebouw in brand. Er is in 2023 een woningtekort van 390.000 woningen in Nederland. Volgens het Centraal Bureau voor de Statistiek staan er in Nederland begin 2023 zo'n 219.000 panden leeg. 68.000 van deze panden langer dan een jaar. In de jaren 80 leidde een groeiend tekort aan huurwoningen gecombineerd met langdurige leegstand van panden in binnensteden tot een actieve kraakbeweging. Hoe kan het dat het anno 2024 het woningtekort nog groter, nog uitzichtlozer is dan in de jaren 80, maar we veel minder van ons laten horen als maatschappij? Om antwoorden te krijgen op onze vragen zijn wij op zoek gegaan naar de verdwenen kraakscene en het grootste kraakpand van Den Haag. De Blauwe Aanslag. De Blauwe Aanslag, daar kwam ik geregeld en toen ben ik eigenlijk daar begonnen met logeren. Ja, dat beviel me eigenlijk heel erg goed. Ik dacht dat Den Haag niet zo leuk was, maar Den Haag is hartstikke leuk. En ja, daar ben ik blijven plakken. Werk ik als kindertherapeut en heb ik ook mijn eigen praktijk en weer een ander pand. Dat is de Grote Pier en dan werk ik in de Kleine Pier. Dat is het kleine conciërgewoning erbij. Wat eigenlijk een uitvloeisel is van de Blauwe Aanslag, de Grote Pier. Dus ja, het leeft voor mij nog heel erg. Het kraakverleden, zeg maar, is niet voor mij het verleden, maar nog steeds levendig. Ik kraakte vanaf mijn 17e. Tenminste, ik kwam in een kraakpand terecht, een paar jaar gewoond. Toen een paar jaar niet meer gekraakt, wel geholpen met andere panden kraken. Uiteindelijk ben ik in de Blauwe Aanslag gaan wonen. 7 jaar gewoond. Ik kwam daar op mijn 18e kraakzie terecht. Vanaf mijn 19e tot bijna 30 heb ik gekraakt gezeten in verschillende panden. En toen zagen we dat één etage bijna leeg kwam te staan. Dus dan zou je dan gewoon een hele nieuwe woongroep kunnen beginnen. Toen dacht ik eigenlijk van, ja, waarom zou ik eigenlijk niet gewoon met z'n allen daar gaan wonen? Fuck dat dure huurhuis, ik ga gewoon daar wonen, weet je. Dat is eigenlijk niet echt uit nood, maar meer omdat ik dacht van dat gaat veel leuker worden. En dat was het ook inderdaad. Wat ik mis uit die tijd is heel veel spontaniteit. Ja, je kon vrij makkelijk een feestje organiseren, foto's maken, films maken, kunst maken, muziek maken. Het publiek ook vinden erin, feedback kunnen krijgen. Actiepand wilde blijven. De tweede feministische golf die er toen was. Verschillende groepjes, vrouwen die samenkwamen om te praten, te discussiëren over de eigen situatie. Daar moet ik dan echt wel aan denken. Ik denk, al die pandjes waren zo koud altijd. Je moet gewoon elke keer weer je lampjes ophangen of losmaken of muurtjes stukken of iets dichttimmeren. Contact maken is ook wel een mooie wat ik heb meegenomen daaruit. Over racisme zijn we ook heel actief mee bezig geweest. Maar ook dingen praten over seksueel misbruik, incest, de invloed van de katholieke kerk. Ja, wat niet. Uiteindelijk zijn er plannen vanuit de gemeente gekomen om een soort randweg aan te leggen in Den Haag. En die moest langs het buitenom lopen. Het fietspad wat uiteindelijk de doorslag gaf, het fietspad moest een bepaalde lengte hebben of breedte hebben. Een groep gecreëerd met mensen uit de architectenwereld en alles. Die hadden een alternatief plan aangedragen. Dat was nog geen 10% van de prijs. Dan zou er een overkapping komen over het kanaal aan de overkant.
Waardoor het hele plan van die weg, dat kon dan gebeuren. Dat zou dan zoveel miljoen zijn. Terwijl 10 keer zoveel dat plan van de gemeente was. En dan uiteindelijk wordt het plan van de gemeente er dan toch doorheen gedaald. En dan wordt er ontruimd op die grond. Dus dan weet je gewoon, ja, het is het plan niet. Het is die infrastructuur niet. Het is, jullie moeten weg. Jullie moeten gewoon weg, punt. Op 3 oktober 2003 werd de blauwe aanslag door 450 politiemensen ontruimd. De blauwe moet blijven! De blauwe moet blijven! De blauwe moet blijven! De blauwe moet blijven staan! We doen op het pijn op! Nu wordt op het uitklap! We zullen wel even gelijk waarom we weten! De blauwe moet blijven! De blauwe moet blijven! De blauwe moet blijven! De blauwe moet blijven staan! In 2010 werd de wet kraken en leegstand aangenomen in de Eerste Kamer. Vanaf dat moment is kraken strafbaar. En verdwijnt het kraken steeds meer uit het straatbeeld. Dat is een hele vervelende, slechte wet, omdat het namelijk helemaal niets oplost. De bedoeling was om ook leegstand aan te pakken met die wet, maar dat gebeurt in de praktijk niet. Alleen de cijfers al laten zien dat die wet voor het kraken gewoon dodelijk is geweest. Echt heel veel mensen heeft afgeschrikt om te gaan kraken. Want het is niet alleen die wet, maar ook het idee dat bij mensen leeft dat het ook niet meer kan, dat het verboden is, dat het strafbaar is, waardoor mensen het niet meer aandurven. Dat is vernietigend geweest voor de hele kraakscene die er was. Ja, helaas. Mijn jeugd te danken aan de kraakscene. De vrijheid, het leren. Het zou iedereen moeten kunnen meemaken. Dus ik ben heel erg boos op de politiek die dit niet mogelijk maakt. Vrijheid om jezelf te ontplooien, op wat voor manier dan ook. Dat kan eigenlijk alleen maar in de kraakscene. Wat ik ook mis, en dat is dan, ja, dat is eigenlijk ook voor mezelf, maar dan meer voor mijn kinderen, is gewoon een plek waar ze lekker kunnen experimenteren met foto's maken, films maken, kunst maken, muziek maken, publiek ook vinden erin, feedback kunnen krijgen. Gewoon een beetje laagdrempelig ergens te kunnen beginnen. Ja, ik ga het massaal weer doen, want er moet echt iets doorbroken worden. Niet wachten tot de overheid dingen voor je regelt. Laat je zeker niet weerhouden door de wet of door de regels of wat wel en niet mag. Dat jongeren gewoon geen woonruimte hebben. Je eigen dingen opeisen, je eigen plek opeisen. Doe het gewoon. Als de overheid niks doet aan de woningnood, moet je het heft in eigen handen nemen. Die betaalbare woning gaat er toch niet komen, dus kraken gaat door.